Het is geen kriesdorp, hè? Het is een winterlandschap. Ik weet nooit waar ik uitkom. Ik begin te bouwen. En dan zie ik vanzelf waar ik uitkom. Ik heb die rondte en dat moet ik benutten. Maar het steert, hier steert het wel heel los hoor. Dan kan het wel wezen dat er de boerderij daar even ergens boven de bergen steert. Dat het net zoals het uitkomt. Hoe lang ben je ontwanen dan? Nou, weken. Ik maak alles zelf behalve deusjes. Beemkes net. Ik decoreer het al met dennenappels en mos en stukjes hout en nou, van alles en nog wat. Dus juist het wel. Ja, eromheen. Maar het moet wel levensecht wezen. Het moet niet, kijk, als je daar een wal hebt, dan moet het water niet weg kunnen, want dat is natuurlijk niet doen. Maar er zitten ook trapjes. De trapjes, mensen moeten ook boppen kunnen komen. Dat is mijn precisiteit. Ik wil het precies hebben. Anders dan vind ik er helemaal niks aan. De vrouw die ziet het naar je dingetjes wat en die zei dit vind ik wel mooi, dat vind ik wel mooi. En ja goed, het past er ook altijd wel bij. Maar ja. ik wil geen lampjes, geen gekleurde lampjes, ik wil geen orendingen erin hebben, geen treintjes. Het moet mooi rustig blijven. Dit is een beetje een Dickenstijl, een beetje van echt voor de oorlogs. Ja, we vinden nog wel eens wat nice. Ja. We hebben dus de squallen van Nijkerk erbij gekocht. Dit is helemaal Nijkerk, de Nijkerk van de Veluwe. Dit, de voorste stik. Die hebben een hele lijn. Nou ja, dat vinden we dan wel leuk, omdat ik zelf ook in Nijkerk kom. En de tjerken heb ik ooit nog verven. Oh ja? Ja, meerdere boerderijen ik wel. Maar ik weer in mijn jeugd natuurlijk ook al schilder, dus ja. 11 januari, dan gaat het weer voort. Dan wil de vrouw het weer voort hebben, want dan moet ze weer oren dingen verbroeken. Oh, ja, hè? Ja, nee, maar dat is ook logisch. Ik bedoel, het moet in de winter staan. Net als de winter voorbij is, dan moet het ook weer voort. Ja, wat is dat? Het is gewoon een soort hobby, hè? Hobby. Ik weet het eigenlijk net. Het is ontstaan. Vroeger hier wie daar een heel lieds denk ik staan, had een vrouw. Maar in 2008 heb ik een vrij ernstige herseninfarct gehad. Dus ja, en toen begin ik eigenlijk, hier mocht ik niks. En toen beginnen te bouwen. En nou ja, en dat is allemaal een beetje uitgegroeid. Maar ja, je het spul, dus moet ook model zetten, niet? Maar het is ook hartstikke leuk, een beetje creatief bezig wezen, hè? Maar hoe gaat het nou met jou dan? Ja, best. Ja? Ja, prima. Geen les meer van? Nee, ja, een beetje vergeten achter ze nou en dan. Volgens Noor, hè? Ja, heb je zelf geen les van? Nee, ik heb er zelf niet les van. We hebben nog een skillsbedrijf, dat rennen we ook nog steeds dus. Ik skilde nog. Ja? Ja, ik ben 22. Is me wel aan te zien natuurlijk niet, hè? Je moet ook wat te doen hebben, hè? Als je stil zit, dan wordt niks. Ik kan ze wel metmaken en dan gaan ze in een hoekje zitten. Net waar een jongen lekker de deur gaan. Ik bedoel, het komt toch zoals het komt. Je kan er toch niks aan verhoren. Nee. Je bent er net bang voor dat het nog... Nee, ik heb er veel meer dingen gehad, maar dat maakt niet uit. Ik heb 3 keer een hartinfarct gehad. Dus nee, en ze is een melanoom bij me vooruithalen. Maar goed, nee, we gaan gewoon deur. En optimistisch blijven, hè? Dat is heel belangrijk in het leven.